Wat verwacht je van deze finale wedstrijd? We zijn vorig jaar ook bij de finale geweest. Voor ons is het echt puur de gezelligheid, lekker voetbal met elkaar bezig zijn. Vandaag al de voorbereiding met de bus hier naartoe was hartstikke leuk. Dat is voor ons al echt geslaagd. Wij hebben een heel echte band, want wij voetballen al jaren met elkaar. De meeste tenminste. Ja. En we hebben nog een paar jongens die alleen voor deze gelegenheid meespelen.